Beste kijkers, het is weer zoiets. Koken met Tom. De zon komt hoog aan de hemel. En die ding is altijd nog op. Weet je niet, dat ze lekker gegeten hebben, ze willen ze ook geen een lekker toetje hebben. Eigenlijk willen we allemaal van die gekke pekjes in de winkel. Maar ik zou tegenwoordig zo die toaster praktiseren terwijl ik naar de Formule 1 toevallig al aan het kijken. Er viel me in, ijs, dat is lekker voor nou het eten. Maar dan moet je zelf gemaakt ijs hebben, want toch eten we een potje ijs halen, dat is niks. We gaan eens kijken naar de opa van Max. Dat is een van de beste ijsmakers van Midden-Limburg. Goedemiddag. Goedemiddag. Dat is Frans gezegd. Ja, ja. Frans, hallo. Ik was aan het praktiseren, toen kun je heel veel dingen naar het eten doen. Je rennen allemaal naar de winkel toe, want ze kunnen allemaal van die gekke pekjes of dan kunnen ze een bekje kopen. Ja. Toen viel me in, ik moet eens naar opa toe gaan. Ik denk, ik ga naar Frans keer. Wim kan nu beter pakken als een van de beste ijsmakers van Midden-Limburg. Ja, dat is fijn, dat klopt. Dus, en het gaat erom een lekker vers stukje ijs. En is dat moeilijk om dat te maken, Frans? Het is moeilijk en het is niet moeilijk. Het is maar wie je het aanleert. We hebben de cursus gevolgd, dus we weten wie we het moeten doen. En dan hebben ze wel eigen gemaakt ijsje, dat is wel super. En het voornaamste is, Frans, dat vergeet ze nog te vertellen, een Limburgs ijsje. Normaal doen we allemaal Italianen ijs maken. Dit geen een Limburgs ijsje weer. Ik heb Italiaanse ingrediënten. En dat doe ik met camoufleren voor Limburg ijsje maken. Hé, kijk. Wat wil ze nu nog meer hebben? Ja. Wie geeft dat eigenlijk in zijn werk, Frans? Ja, dat kan ik u even laten zien in de keuken, in de ijskeuken. Oh, dan komen we naar de ijskeuken. Ja. Kom maar Olaf. En nu van vandaan blijven, dan kan maar wat. Want we zitten dus altijd deur met die vingers aan. Oh! Zit even de radio neer. Nee. Oh, de muziek staat al aan. Goedemorgen, jong. Goedemorgen. Dit is mijn zoon Danilo. Ja. Dus dat is mijn tweede zoon. Ik heb er nog een, dat kent je wel. De is nog veel sneller, hoor. Ja, en ik heb een kleinzoon, die is nog sneller. Maar wie komt dat nu, Frans, nu begint ze voor de autorennen, wie komt dat nu? Zit dat bij jullie in de familie, dat autorennen, of wie kent dat nu eigenlijk? Ja, Zo'n talenten. niet gans in de familie, maar we hebben wel de drive om het te doen, of we dat aanpakken, door het te gooien. En dat heeft Jos vroeger gedaan en Max doet het nog beter. Maar dat heeft er weer aan Jos te danken. Nou, in ieder geval zo'n talent, en als je zo'n talent met die maken zit, Ja. dan weet je heel zeker dat Ik het hoop goed dat komt ik zo vandaag. ben, ja. En dan onder de zoon, die in diezelfde route Die zit heeft ook zitten. geen diploma's gehad, dus dat doet me nu. Ik hoop dat er de zaak overneemt en dan gaat hij verder met zijn ISO. Want ik kom ook op leeftijd dat ik een beetje rustig ben. Oh ja, dat is goed. Nog een jonge vent. Ja, We zitten een beetje in mijn leeftijd. We zitten in de tweede jeugd. Hè? Ja. De maar ja. appel hangen vers aan de buik. Ik ben nog een beetje krank geweest, dus en dan, ik moet nog een beetje terug en doet mijn zoon dat overnemen. Oké. Dus, We gaan starten. ja. We maken een vanille-ijsje. Veer, doe dus met de helft ook met. Ik ga het met je hoor. Ik ben daar Oké. ben ik goed in. Nou, ik zal even een ding pakken. Tap even hier 3,5 liter. Hoe moet ik? Hoe trekken, gewoon. Oh, Maar even draaien zitten ze een veiligheidsbal op. nog meer draaien. Ja. Oh, Ja. 3,5 liter, hè? ja, hoe kan ik dat Zit hem zien? op de grond. Oh, Zo. oh. Dus te veel. Maar ja. Zussen doen dat is veel moeilijker dan ik dat was. Ja. Kijk, 3,5 liter hebben we. Ah, Nee, ja. dat is 3. 3. Een beetje erbij. Een beetje erbij, kijk. Maar zal altijd de hand van de meester eraan laten, dan werd het pas lekker. Ja, Maar die kijk. ben een leek. Je moet altijd zorgen dat ze die grammen altijd perfect is. Anders krijg je geen perfect ijsje. Oké. Nou. Dan zitten we hem op 0. Ja. En dan pakken we de vanille. Nu kunt je het erin zetten, maar... Dan is het dukker te veel, hè? Ja, kijk, we moeten nu 80 gram hebben. Oh, dat ruikt wel goed. Ja, dat is echte bourbon, hè. Moet ook een beetje meer, maar dan moest niet over die 90 gewoon of 100 werden. Dan zit ze niet goed. sterk. Ja. Nou, dan kun je hem even hier mixen. Dat kun je zeker, dat weet ik 100%. Ja, maar toch. Steek hem maar gans erin en dan mix je vanzelf. Je moest wel even dan kniepen, ja. Ja, Zo, ja prima. Duw me erin. nog Ja. maar toe. Kom zo maar even gewoon.
nul, wat een fijn werk. Zeg. Ja, hè? Super. Kan ik niet komen werken? Ja, kijk eens wie me veel vandaag. Dat is de eerste keer dat je toch aan de gang bent. Ja, dat is goed. Goed. Oh, dat is Ja. wat snel zeg. Pak hem maar even goed en dan niks hem door in de bak. Ja. Hup. Leg hem maar zo erin, ja. Pak de kan. Och, toen leerde me gewoon eens voor aan het werk zeg. Ja, ja. Ja. Marie in. Daar gaat er makkelijk in. Wat is dit voor een apparaat? Dit is het ijsmachine. Dit maakt dus het ijs. Dat is de pasteurisatieketel. Moeten we de mix maken niet. Ja. En dat is de snelvrezer. Als ik een ijsje op heb, wat heel gauw in de vitrine moet. Dat tegen helpen. Dit was net geen klaarmelk, dat wordt dus Nee, van alles in. dit is alles in al. Dus is gekookt. Ah ja, Dat hebben we gisteren gemaakt en dan zijn we nu leeg aan het maken. oké. Oké, dat is het. Nou, hier zit ik hem even aan. Nu is er ijs aan het maken. Het is er niet slim, maar je geeft me wel geen ruimte ook. Ja. Het is er altijd dezelfde. Maar de plek goed hè? Ja, zeker. Kijk, en dan hebben we hebben dus nu eens de vanille. Kijk, dit wordt de banaan. Dan komen dadelijk 6 bananen en 5, 6 grote bananen. Kupje in. En hier komen dadelijk de aardbeien in. Ah. Dan hebben we verse aardbeien, snap je? En we pakken altijd, nu in de winterdagen hebben we meer, of ja, op de voorjaar, aardbeien uit de diepvries. Ja. Omdat die, ja, echt een lekkere aardbeien krijgen ze nu niet. Nee, nee. Dus, en die werden toch gepureerd. Die komen dus hierin. Maar dadelijk als we een beetje verder zijn en we hebben de verse, dan snijden we allemaal verse. Dan gaan we die met de kistjes halen. Ja, ja. Meestal een vloer aan de grens kunnen ze heel goedkoop kopen, kistjes vol aan. Ja, ja. Ja, dan moest wel die pruisen weer kopen. Hè. Ja, ik roep je voor. Je bent wel op titel. Ja? ja. Laat die anker voor maar liggen. Pak toen die smaak met de Precies, beste. nodig ook jou. En wie warmer dat het wordt, wie meer volg, wie meer ijs. We maken 42 soorten. Elke dag? Niet elke dag 42, maar als het flink doorloopt, Ja, ja. dan moeten we al morgens 24 bank draaien. Ja, want stel dat ze eigenlijk goed verkocht raken in het midden van de dag. Dat is niet goed. Dat is niet goed, hè? Nee, een Dus dan verkoop was je- is niet goed. Ja, want dan kunnen ze geen nummer maken. Hoor. Nee, precies. Want Oh. als de mix op is, Ja. dan is het op. Dus dan moeten we weer opnieuw aanzetten en dat duurt gewoon een paar uren eer het weer goed is. En dat hoort ze dan niet als het niet op is. En dit is dus nood, dat is een shockvriezer. Dat gaat binnen een paar minuten 40 graden onder nul. En dat is de nood als ik vanmiddag om 2 uur een ijskop heb. Ja. En ik heb hem niet meer achter. Dan maak ik hem gauw. Je kunt er doorin hè. En dan kan de vrouw na 4 minuten weer door. Daar is dit voor. Oké. Dat is gewoon niet nood hè. Dat is Ja, niet, ja. dat broeken van eerst voor alle dagen ijsjes. Te maken. Nee, daar hebben we achter de keuringen voor hè. Als we alles klaar hebben, maken we op een uurtijd. Hoeveel maken we dan zo uit? Een 7, 8 op een uurtijd. Ja. Kijk, maar hij gaat echt goed doen de laatste tijd. Ja, de zoon van Jos is de voetstappen van zijn vader getrooien. Ja, nee, maar de voetstappen ja, van ja. mij. Ik Ja. waar wel een ding, die ding soldaten die Jos kan weren, maar dat kan je dus niet weren. Nee, hij geeft niks om motorsport. Ja, dat hebben ze gewoon. Hè. Kijk, Ja, dat is dan de zoon met mijn tweede vrouw. Hè. Ja, ja. Dus heel veel u weten niet wie het zit. Want Max moet omen tegen hem zeggen. Oh, dat is wel fijn. Ja, dat is ook zo. Nou, kijk, we hebben op 8, dat maakt niks uit, nog allemaal broer rijden. Kijk, op, zit van hier op, kun je hem als zussen. Oh, het is toch niet te geloven zeg. Precies. Kijk, en dan moesten we voorzichtig doen. Want stik ze bijvoorbeeld dat nu zo erin, hè, Dan dan is... houdt die label kapot en dan moet ik die weggooien, want dan hebben ze cerebrals en dies. Ja, ja. Dat is gevaarlijk natuurlijk. De nieuwe pakjes geen labeltjes, nou dat is even proeven, met groeien dat wat de smaak is als hem net gemaakt is. Kun ze hem even ook troetje op ton? Wat? Zo'n schuins haal je hem, hè? Ja, maar dat is niets van mij eigenlijk. Nee, maar gewoon schuins, zo. Zo? Rustig schuins, ja. Goed zo, daarop. Goed, en nu pak je de volgende. Gewoon schuins, hè. Ja, ja, ja. Als ze maar net in die sleuf komt, zo ja. Ja, ja. Die maar af. Zo. Nu zit er van stop. Ja, want Pak ze er even weg. het bier naar gaat, hè. Ja, er zijn er ook die spullen dat allemaal weg met water. Maar dat vind ik een beetje onneuzel om door alle water voor te gebruiken. Want als ik zo doe shoppen, moet je eens kijken wat voor easy het doet al. Ja, tuurlijk. Dat is allemaal, ja, dat is een voordeel. En alles wegspullen is ook niet goed. Nee, maar dat is gemakzucht, hè. Precies.
Dat is Ja, het. maar ik vind je een verkwisting van alles wat in de keuken is. En Dat zeker- moet eigenlijk niet, want alles kind ze eigenlijk gebruiken. Juist, en zeker op het gebied van water, want dan moesten ze sowieso wel een beetje voorzichtig met zijn. Hè? Ja, want er komen er nog heel veel nog eens. Ja, als ze dat moet. Nou, en dan gooi ik maak het dan op als je het aan het fruit hebt en dingen, ja, van allerlei dingen mix ik er doorheen. Hè? Maar die heb ik. Moest maar proeven wie lekker dat is. Proef maar, je hebt het maar met zijn lippetje. Frans, dat was eerst de kamerman bedienen. Ja, Dat doe ik altijd. Hè. maar dat is echt lekker. Ja? Dat is een verschil van dag en nacht. Daarom wil ik hem elke morgen vers maken. Dat Ik kom elke morgen om 6:30 Hey. net. Ja, dat is toch net boter of niet, Tom? Dat is net boter. Is dat kaasje? Ja. Zie je niet veel Israëliërs die om 4 uur opstaan, die doen die niet. Zit hij te leuven. Ja, maar die zien zo wel eens dukker dat ze met die grote bek naar binnen toe komen gelopen. Dan komen die natuurlijk weer van een of andere fabriek aan. Juist. Ik zit zo toes te praktiseren. Ik zeg om een lekker toetje te gaan maken. En ik zat toevallig naar de autorennen te kijken. Ik denk, Frans, dit Toch overheer. Toch Ja. wel een heel open. Heb ze goed gedaan. Ja. Ja. Kijk, Ik maar zeg wel lopen tegen hem, maar we zitten dezelfde leeftijd. Ja, maar Wat ze er even rekening mee kijk, dus u zegt dat ik heb alles in Italiaans. Alles, kijk maar, pasta Matilla, dat is dus de bosbessen. Hier heb ze de framboos, hier heb ze de sinaasappel, hier heb ze de perzik. Dat is allemaal Italiaans. Ik heb allemaal alleen Italiaanse ingrediënten. Ja, maar het is zo Frans, met slechte erfelijk kunnen ze geen goede friet maken. Hè. Precies. Hier staan dan nog kes, maar dat zijn geen diepvrieskes, hè. Want dan wordt het ijs halen. Oh zo. Kijk, dat zijn kes. Er zitten gewoon ventilators in. En de kaart blijft rondgaan. Dat is de bevroesting. Dus blijf ongeveer op dezelfde temperatuur als het nu is. En die gaan toch, dus nu min 23, zus, hè. Ja, dat is toch wel behoorlijk. Maar als er min 23 stilstaande log, weet ze, dat bevroest binnen een half uur heb ze zo'n log ijs. Ja, dat is hetzelfde als ze door de regen rent. Dat wist de bent daarna. Door rennen die Jos van Revenreuger. Dat kent zo wel. Ja, zeker kijken. Ja, nou, dit was altijd ook in de douche rennen van na te weer. Ja, dat klopt. Ja, dat doen ze dat maar. Dat niet. Snier me even die bananen zo erin. Kijk, gewoon zo. Hup. Gewoon heel makkelijk. Verse bananen. Hup. Dat is het. Jongen, dat liep me allemaal van die raar dingetjes doen. Ja, maar doe koks vuil. En ik wil nog hebben dat ze ijs maakt. Dat de lui zien dat ze dat begint te snappen. Ja, maar ik ken dat al. Ja, zeker. Zinnig. Ik ben vroeger een goede ijsboer geweest, ja. Dus daarom. Mijn vader vroeger was ijsboer. Ja, echt. Ja, dat is echt zo, ik nu zeg. Je hebt vroeger gewerkt met die higia. Je kunt ook pasta's krijgen van bananen. Maar dan hebben ze geen bananen. Dan hebben ze gewoon een geforceerde pasta wat ze van alles in flikken. Maar ik heb echt een verse bananen. Ja, maar dat is ook belangrijk. En die proeft ze echt strak, hè. Het gaat eigenlijk ook om het materiaal. Wat ze gebruiken. Als je goed materiaal gebruikt. Dat is de eerste vereiste. En ik gebruik volle melk. Verse, dagverse volle melk. Ik pak dagverse slagroom. Kom in de mix. En dan komt dextrose, glucose, dan komt alles bij. En dan wordt dat ketel gekookt tot 84 graden. Ja, heb ik dat heel werk al gedaan. Ja. Zit heb je te lullen, dan moet ik dat helemaal klaarmaken. Dus Kijk, ik doe even mixen. Oh, nu krijg je met z'n hulp. Kijk maar zo inleggen en dan doe je even over. Nou, daar gooi je weer erin, omdat er vanille in heeft gezeten. Met dit kun je dat bijeen doen. Dat beetje wat erin blijft, dat zussen niet. Maar dan kun je geen chocolade en daar weer iets op gooien. Dat ging niet. Nee, dat snap ik wel. Ja. Wel mokken, hè? Ja, dat ligt eraan wie dat zelfs gebruikt. Want je moet zorgen dat het iets zijn kleur heeft. Hè. Ja. Alweer Israëliërs die wat luier zijn, die gooien alles erin. Zo moest het zijn. Frans, zijn er ook nieuwe smaken gekomen in de loop der jaren? Ja, wat ze, je hebt 100 smaken ijs. We hebben berenijs gemaakt. Ja, ik kan het niet zeggen, zoveel smaken zijn er. Berenijs? Berenijs. Dat maken we van een speciaal beer. Dus Je kunt ook wie niet smaken? het zal ook kennen. Dan hoor ik Dan niet, hoe heet dat berenijs nu weer? Steekt er of niet? En dan maken we berenijs en dat smaakt zuiver naar beer.
En die jeugd heeft die in het begin loopt dat heel snel. Weet je wel. Toen dat ze genezen zijn en dan gaat dat wel langzamer. En dan kijk even wie de bak leeg staat. Dan zit er de rollen vertroed of niet, een van die twee. Ja, dat is altijd met een nieuwe smaak, dat springt iedereen op. Ja. En daarom doen we van de zomer, als de zon weer komt, gooien we dan weer erin. Oké. Zo moeten we dat een keer... Ja, dan kom ik van de zomer kom ik terug. Heb ze ook wien. Wien kunt ze ook maken. En hier wordt kijk wat die allemaal van dingen steeds speculatie. Er zit echte speculatie in, hè. Ja, en kokos. Echte kokos. Is dat niet te Misschien dat geloven, het kind mag. Oh, sorry. Ik had zien wat echte kokos is. Hier, zie je. Dat is echte kokos. Dat is geen rotzooi, ja. Dat is geen pasta. Nee, dat is materiaal. Dat is echte kokos, zie je daar. Ja. Hier. De banaan is klaar. Kijk, en dat is hoe fijn dat ze assistentie hebt, zeg, joh. Weet je, als hij begint het allemaal over te nemen. Hè. Ik ken een beetje druk. Ik doe die randverschijnselen. En dat is voor mij dus aantrekkelijker. Ja. Omdat je daar niet meer zo te bukken. Ja, Frans, laten we eerlijk zijn, de leeftijd komt pas nog. Ja, zeker, dat is gewoon zo. We moeten een pas druk, hè? We moeten terug. Ja. Dat is nou eenmaal zo. Daarom heb ik de microfoon in mijn eind heb ik opgestoken. Ja, dat is zo werk. Anders krijgen ze hier een lame naam. Ja, Had ik vroeger ook, maar niet van de microfoon. Wat? Ik zal eens even de banaan laten proeven. Wie de banaan? Wie die smaakt? Bananen, kijk. Ik zal eerst even Olaf geven, dat is standaard, hè? Want dat proeft ze echt. En de zus toch dat het die echt zelf gemaakt is, de bananen zelf gesneden. Daarvoor ben ik ook vroeger gekomen en wist ik, hij helpt niet op de microfoon. Ik denk, je sniet even die bananen, dan krijg je tenminste bananen. Ja. Ik ben niet gek. Ja. Nee, maar de proeft toch goed, hè? Ja. Komen de meeste mensen hier op het terras zitten, pakken ze een grote koep of pakken die een tuurtje met een bulk? Nou, dat is heel variërend. Ze pakken, wat op het terras gaan zitten, die gaan zich er lekker zitten. Die pakken zich in de koep. Maar ik heb wel altijd zo verzin, zo begos. Vroeger of nu ook nog, toen mocht ze met een gewoon ijsje neer aan de tafel zitten. Boeten. Hangt maar nog heel veel ijsselons, dat gebeurt niet. Ik heb gezegd, dat gebeurt wel. Want ik vind als een mens met het fietsje van Remunkump of van Vlorupkump en die is meug, dan moet ze ook even kunnen zitten. Ja, dat vind je ook, ja. En het als een leggiesje is voor mij net zo waardevol als een koep. Ja, want ik zoog net met een elektrische fiets heb ik direct in kunnen steken hier. Dat is allemaal van voorzien, hè? Dat gaat ook, zeker, gaat ook. Het is niet te geloven. Frans is van alle merken toes. Ja. Frans, dan kom ik straks heel even terug, jong. Want het is nu nog te vroeg. Ja. En dan maken we een lekker kuipje klaar. Als je dat zelf een koekjes Nee, dat doet mijn vrouw. Want ik mocht niet achter de balie, dat wil ik ook niet. Ik ben in de keuken met mijn zoon. En zie dat met de meisjes voor de koeps en de ijsjes en nummer allemaal opmaken en de koffie. Dus ik vermoed ook een taak hebben allebei. Niet doorheen lopen, want dat werkt niet. Dat werkt niet. Kijk, Nee. hier zitten taken verdeeld. Die TV11 zijn ze verdeeld. Olaf zit altijd achter de camera, ik te vuur. Ja. Ik krijg altijd de eerste appje. Precies. Wil keer dat zelf een keer levende leven met maken, met koken, met ton. Bij u op locatie, dan laat ons dat weten. We komen heel graag langs. Gewoon even bellen of mailen. En verzin misschien de volgende keer bij u met koken met ton. Bedankt Frans. En tot straks, hè, jongen, aan de kiepken, hè. Dank u wel. Zo, kijk eens hier wat brood kunnen zoeken, Olaf. Heb ze dat allemaal gezien, jong? Maar. We komen heel even een kopje ijs halen, zal dat kunnen? Jazeker, dat is geen probleem. Ja, bij hem gaat het doen? Ik ga het doen. Oké. Olaf, let op, we krijgen een postkoep. Kijk eens daar, dat zijn toch fijne ijsjes voor wie de koffie, ja. Hebben ze gezien? Kies en Frans zit ook op de tribune. Bokkenpootjes erin. Ja. Oh, is dat ook een soort ijs? Advocaatje erbij. Tuurlijk, die posten, hè. Oh, wat is dat niet te geloven, hè. Ik wil wel wat moois van maken, hè. Daarop ben ik. Ja, dat werd wel heel chic. Bij één straf, of toch niet op het bordje. Ja, normaal moest je die één keer zoeken, hoor. Ja, en dan liggen ze kan je klaar. Kan je klaar. Ja? Oh, Het laat je erbij. kijk toch eens.
zeg. Paaskleur chocolaatje erbij. Ik zal zeggen smakelijk eten.